Hi, ik ben Jetske en ik werk als nutritioneel adviseur bij Cavalor. Vandaag ben ik bij de Hippostore om een aantal vragen te beantwoorden. We gaan namelijk bekijken hoe je paarden die wat heter of nerveuzer zijn kan ondersteunen door middel van voer of supplementen. Naast het algemene management van het paard kan je ook door middel van voeding jouw paard heel mooi ondersteunen als die bijvoorbeeld wat heter is of stress heeft. Wij hebben daarvoor een aantal voeders eigenlijk neergezet en we gaan samen even kijken welk voer het beste bij jouw paard past. Het eerste voer is de Pianissimo. En de Pianissimo is eigenlijk een voer die speciaal gericht is op paarden die wat heter of nerveuzer zijn. Dit is namelijk een sportmuesli, dus dat houdt in dat hij wel energie geeft, maar er zit verschil tussen energie en ontspanning. We willen namelijk allemaal dat het paard voldoende energie heeft om te kunnen presteren, maar dat hij dit ook in de juiste ontspanning kan doen. En wat we bij de Pianissimo eigenlijk hebben gedaan, is dat het een mooie sportmuesli is met gepofte granen. Dus hij geeft wel degelijk energie, maar de magnesium die erin zit, zorgt ook voor een stukje rust en ontspanning. En die rust en ontspanning die komt zowel eigenlijk tussen de oren, dus in het hoofd, dat ze wat rustiger worden en wat meer concentratie hebben en wat meer focus. Maar dat werkt ook door op de spieren voor wat meer ontspanning. Heeft jouw paard die snelle energie niet nodig, maar wil je op een andere manier gaan voeren, dan kan je dat ook doen door middel van vetten en vezels. Het ideale voer daarvoor is de Fiberforce. Dit is namelijk een voer die wat lager is in suiker en zetmeel en juist hoger in vet en vezel. En vet en vezel zorgt eigenlijk voor langzaam vrijkomende energie, waardoor die heel langzaam en stabiel vrijkomt en je wat meer uithoudingsvermogen krijgt. Mocht jouw paard daarnaast nog wat nerveus zijn, wat spanning hebben of extra concentratie nodig hebben, dan kan je dat toevoegen door middel van supplementen. Wil je eigenlijk helemaal geen extra energie toevoegen aan het rantsoen van jouw paard, dan kan je naast het ruwvoer ook kiezen om alleen vitamine en mineralen toe te voegen. En dat kan je doen door middel van de NutriFiber. Dit is eigenlijk een vezelrijke balancer die ervoor zorgt dat jouw paard geen extra energie of eiwit binnenkrijgt, maar wel alle vitamine en mineralen die hij nodig heeft. Ook hierbij kan je weer voor kiezen om dit los aan te vullen door middel van supplementen indien jouw paard meer focus nodig heeft. Stress kan zich op verschillende manieren uiten bij een paard. Bij sommige paarden zie je juist dat ze veel heter worden en dat ze heel explosief worden. En andere paarden zijn wat introverter en slaan juist heel erg naar binnen. In beide gevallen is het natuurlijk fijn als je paard zich kan ontspannen. En daarom gaan we vandaag kijken hoe dat het beste ondersteund kan worden. Als je je paard wil ondersteunen door middel van supplementen, dan zou je bijvoorbeeld voor de Calm kunnen kiezen. De Calm gebruiken we veel voor paarden die wat nerveuzer zijn en wat meer ontspanning nodig hebben. Maar ook voor paarden die bijvoorbeeld heel erg naar binnen slaan. Dus we gebruiken het zowel voor kijkerige, schreeuwerige paarden als voor wat introvertere paarden. We zien hiermee dat de paarden wat meer ontspanning krijgen. Dat komt door het magnesium. Dit heeft eigenlijk een relaxerende werking. En het tryptofaan zorgt er eigenlijk voor dat het stresshormoon wat minder wordt aangemaakt. Daarnaast bevat het ook B-vitamines die het zenuwstelsel ondersteunen en een aantal kruiden, waaronder linde, die ook weer rustgevend werken. Heb jij een paard die juist meer reageert tijdens het werk en dus juist wat heter wordt door de adrenaline die dan vrijkomt, dan kun je ook kiezen voor de Sozen. De Sozen is namelijk een product wat eigenlijk helpt bij het reguleren van cortisol en adrenaline en hierbij zorgt voor meer focus en ontspanning. Dat doen we door een aantal kruiden en door magnesium en tryptofaan en daarmee zien we dat die paarden dus net even wat relaxter worden. Heeft jouw paard alleen ondersteuning nodig bij stressmomenten zoals bijvoorbeeld transport of wedstrijden? Dan kan je ook kiezen voor een Take It Easy of een Take It Easy Forte spuit. Dit zijn spuiten die er eigenlijk voor zorgen dat je een snelle werking hebt en zijn dus heel geschikt voor paarden die thuis eigenlijk prima te doen zijn, maar op vreemde locaties toch wat spanning hebben. De Take It Easy bevat magnesium en tryptofaan met een aantal B-vitamine. En dit zorgt ervoor dat je net even wat meer rust en ontspanning hebt. Door de vorm van een spuit hebben we er eigenlijk voor gezorgd dat de opname snel is en dat je dus ook een sneller effect ziet. De Take It Easy Forte heeft daarnaast nog wat extra essentiële oliën en werkt ook heel goed bij angstige paarden die bijvoorbeeld snel reageren op geluid of wat dan ook. We zeggen altijd dat de Take It Easy Forte net even wat sterker is dan de Take It Easy, maar het is echt afhankelijk van jouw paard welke je nodig hebt. Dus je kan altijd een keer uitproberen wat voor jouw paard het beste werkt.
Heb jij een merrie en heb je het idee dat het gedrag voortkomt uit een onstabiele cyclus, dan kan het zijn dat hij tijdens de hengstigheid wat hevig reageert, maar ook buiten de hengstigheid om. Daarvoor hebben we de Venus om eigenlijk de cyclus te reguleren. We gaan niet de cyclus blokkeren of wat dan ook, maar we gaan echt op een natuurlijke manier door middel van kruiden ervoor zorgen dat de cyclus wat stabieler wordt, waardoor het paard ook wat meer ontspanning heeft, zich beter voelt en ook beter in zijn vel zit. We hebben nu een aantal manieren gezien om jouw paard te ondersteunen door middel van voeding of supplementen. Indien jouw paard natuurlijk echt extra ondersteuning nodig heeft en van zichzelf echt wat nerveuzer is, dan zou je ook altijd de producten kunnen combineren om ervoor te zorgen dat hij in stressvolle situaties net even wat extra ondersteund wordt. Dit zijn natuurlijk een aantal opties. Wil jij een persoonlijk advies voor jouw paard? Neem dan even contact op met de Hippostore of met Kavlor en dan helpen we je graag verder.